Ik ben Gregor van Damme en ik ben acteur. Daarom zit ik ook in het theater. Ik ben hier vandaag omdat ik vanavond een voorstelling heb, Romeo en Julia. Per naam. Ik weet even niet waarom ik fluister. Wat? Het leven van een arme artiest, hè. Er is al iemand. Ga eens kijken. Zeg, Willy, Willy. Ben jij nu geschoren? Ah, nee, je ziet er zo strak uit. Ah, ik heb gedraaid. Vandaar. Ik ben nog geschminkt. Dat is trouwens het liedje dat je nu hoort, waar wij straks ook op dansen. Wacht, hè. Nu? Is... Nee, is... Ja, dat is wat. Dat is het liedje. Ja, mensen kunnen mij kennen van... op café. Maar vooral wat ik heel vaak hoor is Amica. Ik ben zo blij. Want daar heb ik 3 jaar lang Gringo in gespeeld. En nog andere kleine tv-reeksjes. Maar het is vooral Amica dat ik nog heel vaak hoor. Langs de kant van de weg. De vogel. Ja. En aangezien we in Assen zijn... Mwassie! Dat is hier super groot, jongen. Ja. Ik vind het top. Het is een voorstelling voor anderstaligen. Dus het is in het eenvoudig Nederlands met jij, je, eindes. Ui. Ik heb niet echt voorbereid zitten willen, eigenlijk. Ik kruip op het podium en die sfeer neemt u wel mee naar de personage. Ik zeg het, het is echt... Het is een feestje vanavond. Even tot mezelf komen. Ja, dat klinkt heel vuil, ja. Maar... bon. Hier. Deze man is kei belangrijk. Ik ga even laten zien. Dat is Jack Nicholson. Dat is de reden waarom ik ben beginnen spelen. Dat is echt waar. Dat is no joke. Dat is echt waar. Dat is de reden dat ik acteur ben geworden. Voilà. Ik ga me nu even in mijn loge zetten. En laat me rusten.